Denk maar aan iets blauws. Aan een zwembad met aan de rand rustende vrouwen. In blauwe badpakken die met blauwe rietjes van blauwe cocktails drinken. En boeken lezen met een blauwe kaft. En soms kijken ze even op naar de hemel, om zich ervan te vergewissen of het uitspansel nog helder en strak is. Of er niet ergens een wolkje drijft. En nee, de lucht is kraakhelder. Hemelsblauw. En de vrouwen leggen hun boeken op hun benen, met de blauwe kaft naar boven. Bekijken hun blauwgelakte nagels. Nemen een slok met het blauwe rietje van hun blauwe cocktails. Lichten het boek van hun benen. En lezen voort. Terwijl in het zwembad de zusters zwemmen, geruisloos zwemmen, licht en soepel door het frisse water. Je hoort ze ademhalen of het water kolken. Rimpels over rimpels glijden. En behalve de kleur van hun lichamen is alles blauw. Denk aan iets blauws. Aan de sportwagen van suikeroom Sander. Loaded, snel, kleurenblind. Verkerend in de veronderstelling dat hij in een groene Triumph Spitfire rondrijdt. Laat hem in de waan. En denk aan de glanzende blauwe lak. En de koningsblauwe leren handschoenen van zijn vrouw. Vermoed Bianco en kijk vanuit de platgeslagen toren op de rots uit over de kalme, gladde, zomersblauwe zee en sta op. Laat lauw water over de polsen stromen. Adem rustig. Leg een koude theelepel op de tong. Denk aan iets blauws. Ballonnen. Grote dromerige ogen. Bruiloften. Luchtkastelen.